Heb je gehoord van die Lionel? Ik ben heel trots van. We hebben Julia Loco. We hebben Maarten Buitenhuis. Ja. We hebben... Simran. De cameraman. En die gaat straks zo. Kijk, hier hebben we onze kabeldrager. Is it you? Is it you? I'm looking for. Dus het project Silence of the Unspoken Word doen. En ik vraag jullie allemaal applaus graag voor de geestesvader van dit project, David Dobbs. Ik ben Martin Buitenhuis en ik ben de zanger van Dikhout. Ik kom hier vandaag een gedicht zingen van de Surinaamse dichter Trefossa. Dat gedicht heet Grandmama. Ik zing het in het Sranan Tongo. Het rolt prachtig op de muziek en de lettergreep en de klanken zijn allemaal heel, heel vloeiend en mooi. Het gedicht heet Wat zijn woorden eigenlijk? Het gaat over woorden, de betekenis van woorden, wat woorden doen, wat woorden zijn. En dat Quincy doet het dan in het Nederlands en ik zing op de achtergrond het gedicht in het Hindi. Wat zijn woorden eigenlijk? Een land. Vaderland van de dichters, de woonplaats van de dichters. Wat zijn woorden eigenlijk? We gaan voor het eerst inderdaad Surinaam zingen. Inderdaad! Dus ja. het is ook heel speciaal, omdat ik denk dat onze ouders ook heel trots op ons zullen zijn. Omdat wij dus niet zo Surinaam zijn, zeg maar. Of niet altijd, of niet praten, die taal. En nu gaan we het zeg maar zingen. En dan ook nog wel een nummer met zoveel betekenis van een oude dichter van vroeger die mijn ouders vast wel zullen kennen. Ja, het is daarom ook echt een eer om dat wij daarvoor gevraagd zijn. Ja. Wat vind ik ervan dat iemand zo'n project neerzet? Nou, ik vind het geweldig, anders had ik er niet aan meegedaan. Ja.
iemand die moeite neemt en dat hij met zijn muziek bezig gaat en de woorden en de roots. Dat vind ik echt geweldig. Dus nee, ik vind het een heel mooi initiatief en ook wel heel belangrijk, denk ik. Dus ik hoop ook echt dat hij lekker veel publiciteit krijgt ervoor. En ik denk dat zeker de Surinaamse gemeenschap, dat die dit wel heel mooi vinden. En dat ze daar wel trots op kunnen zijn. Dus super Dave. Ik vind het heel belangrijk dat de jeugd gewoon weet wat er gespeeld heeft vroeger. En dat er ook dichters waren die gewoon wel in hun eigen taal hun ding bleven doen. Of dat nou de Antillen is of Afrika of Suriname. Ik kom zelf uit Suriname, ik ben geboren in Paramaribo, maar ik weet niet veel van Suriname, omdat ik ben er geboren, maar ik ben getogen in Amsterdam. Vanaf mijn eerste jaar woon ik in Amsterdam, dus ik ben echt een Amsterdammer. Het leven is als een luchtbel op de rivier. Zo net nog zonder tinteld. Is het plots uiteengespat. That's it. Oh, beautiful. Wat ik vooral tof vind, is dat mijn moeder het terug zal zien. Omdat mijn moeder een echte Surinaamse is. En wat het voor mij betekent, is dat ik gewoon een stukje werk heb die ik haar zou mogen laten zien. En iets is waar zij waarschijnlijk heel trots op zal zijn. Prenam nami, kande vi.